Hallo, ik ben Ewald. En ik ben Arno. En samen zijn wij Feestdoel Happy Hour. We komen uit Druten, Gelderland, hartje Maas en Waal. En het is er heel goed vertoeven. Het is er gezellig, zeker rond de carnavalstijd, waar we dit jaar erg druk geweest zijn. Eigen nummers, en daar gaat Arno iets over vertellen. Ja, we hebben een zestal eigen nummers hebben wij afgelopen 3 jaar opgenomen. Waarvan de laatste met confetti in je reet is dus Feestbelke Scheet. Heeft dus hartstikke goed gedaan op YouTube. Vorig jaar hebben wij de Portier uitgebracht. Die heeft het ook hartstikke goed gedaan. Wie weet de weg nog naar mijn huis. Was ons tussenummer van de zomer. En de plannen voor volgend jaar hebben we alweer... Die liggen in de kast. Ja. In de kast en die gaan we volgende week worden eruit gehaald. Om te kijken of we nog een betere klappen kunnen maken als het afgelopen jaar. En dan hopen we jullie ook weer te zien. Maar ondertussen kunnen jullie kijken op onze website www.happyhour.com. En draai eens even om mee wat. Draai eens even om. Dat is goed kunnen zien hè. Dat Happy Hour met O-U-W-E-R is. En niet met H-O-U-R, want dat is verkeerd. Dat is een misverstand. En dat is ook voor Facebook hè. Zoek ons even op. Happy Hour op Facebook. Word even lid van onze pagina en volg de activiteiten die we doen. Wilt u ook een supergezellig feest? Waar wij te boeken zijn via www.artiestenpromotie.net of kijk op onze website.